nieuwe bericht. Alléluia. Amen. Jésus pouvait dire, Jezus kon zeggen, non, cet homme a beaucoup de hey, connaissances. deze man heeft zoveel kennis. Moi aussi, je vais lui montrer que c'est moi-même qui ai la connaissance. Ik kan hem ook laten zien dat ik ook Je vais bekend lui ben. amener plus haut. Ik zal hem brengen nog Pour hoger. Zodat hij niet kan Mais au vasthouden. lieu que Jésus a qu'elle n'ait la connaissance, Maar in plaats van dat Jezus met hem naar de mais kennis ging, Jésus amène Nicodème vers des choses Jezus de base. bracht Nicodemus in de dingen die beneden De waren. basis. De basis waren. Ça semblait trop facile. Het was heel makkelijk. Mais c'était difficile pour Maar le het docteur de is la loi. moeilijk voor de dokter van het wet. Alléluia. Amen. Et notre passage clé, c'est Jean 3, à partir du verset 1 jusqu'à En onze 15. vers is Johannes 3 van 1 tot 15. Supportez-moi parce que je vais donner beaucoup de versets. Ik zal heel veel versen geven, Tout ça pour la connaissance, zodat ik ons kan brengen naar de kennis. pour la compréhension Of de het la pensée. begrip van het gedachte. Alléluia. Amen. La Bible dit, mais il y a eu un homme d'entre les pharisiens nommé Nicodème, un chef des Juifs. Dat was een chef van de Joden. On doit présenter Nicodème, Ze presenteerde Nicodemus, chef des de Juifs. baas van de Joden. Donc il n'était pas seulement juif, Dus hij was niet alleen Jood, mais l'un des chefs des maar hij Juifs. was een van de bazen van Joden. Qui vint lui auprès de Jésus de nuit et lui dit, Rabbi, nous savons que tu es un docteur venu de Dieu. Car personne ne peut faire ces miracles que tu fais si Dieu n'est avec lui. Jésus lui répondit, en vérité, je te le dis, si un homme n'est né de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu. Nicodème lui dit, comment un homme peut-il naître quand il est vieux? Peut-il entrer dans le sein de sa mère et naître? Jésus répondit, en vérité, je te le dis, si un homme n'est né d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Ce qui est né de la chair est chair. Ce qui est né de l'esprit est esprit. Ne t'étonne pas que je t'ai dit, il faut que vous naissiez de nouveau. Le vent souffle où il veut, et tu attends le bruit, mais tu ne sais d'où il vient, ni où il va. Il est ainsi de tout homme qui est né de l'esprit. Nicodème lui dit, comment cela peut-il se faire? Jésus lui répondit, tu es le docteur d'Israël et tu ne sais pas ces choses. En vérité, je te le dis, nous disons ce que nous savons et nous rendons témoignage de ce que nous avons vu. Et vous ne recevez pas notre témoignage. Si vous ne croyez pas, quand je vous ai parlé des choses terrestres, comment croirez-vous quand je vous parlerai des choses célestes? Personne n'est monté au ciel si ce n'est celui qui est descendu du ciel, le Fils de l'homme qui est dans le ciel. Et comme Moïse éleva le serpent dans le désert, il lui faut de même que le Fils de l'homme soit élevé, afin que quiconque croit en lui ait la vie éternelle. C'est la parole de Dieu. Het woord van God. Alléluia. Tikaite Nzambe azwaloku. Laat de Heer zijn prijzing krijgen. Et je vais faire un résumé de mercredi. En ik wil een kleine samenvatting van woensdag vertellen. Et je dis souvent, quand vous venez pas le mercredi, En ik zeg vaak, als jullie woensdag niet komen, moeilijk, want
Toki ko développer. Maken jullie het Surtout moeilijk, ça, want un wij père kunnen rappelle niet het. verder gaan als wij geen kleine Aussi samenvatting toute doen. l'ensemble venait aussi le mercredi. Terwijl als het gehele gemeente ook woensdag Au lieu de komt, retourner en arrière, in plaats van terug te gaan, et pour aider surtout continuer zal het direct ons dans la helpen om discipline. volledig vooruit te gaan. Mais pour qu'on puisse à penser en Maar om het mercredi. gedachte te geven voor woensdag. Et tu vois que le Wij surnaturel, zeiden het bovennatuurlijke. c'est qui sépare les forces et les conditions de toutes les natures créées. Het is hetgene dat scheidt van de kracht en het natuurlijke van alles wat is gemaakt. Le surnaturel, Het bovennatuurlijke. c'est ce qui dépasse les forces Het is voorbij het kracht et les conditions en het de doen toutes les natures van alles créées. natuurlijke dat is gecreëerd. L'union avec Dieu. Het zijn met God. Le surnaturel, c'est l'union avec Dieu. Oh, het bovennatuurlijke is het voorbijgaan met God. A pour effet de perfectionner. Om nog te defectioneren, sorry. Et qu'il ne commémore la perfection. Zodat het nog meer kan perfectioneren. Alléluia. Amen. Donc l'homme a ça imparfait. De mens is imperfect. Mais quand Dieu s'unit avec l'homme, Maar wanneer God zich samenzet met de l'homme mens, devient parfait. wordt de mens perfect. Pourquoi? Waarom? Non par rapport à nos œuvres. Niet door middel van onszelf. Mais c'est parce que les parfaits qui est venu dans l'homme, il rend l'homme parfait. Maar het is door het perfecte dat is gekomen in de mens, dat de mens perfect C'est maakt. comme le surnaturel vient Dus dans la het naturel. bovennatuurlijke komt in het Or, natuurlijke. quand le surnaturel vient dans le Wanneer het naturel, bovennatuurlijke komt in het naturel natuurlijke, devient wordt surnaturel. het natuurlijke bovennatuurlijk. Pas naturel ou le surnaturel devient naturel. Niet het bovennatuurlijke wordt natuurlijk. Non, c'est naturel qui vient le Nee, het surnaturel. is het natuurlijke dat het Parce que le bovennatuurlijke surnaturel wordt. Want het est au-dessus de bovennatuurlijke toutes is choses. boven alles. Alléluia. Amen. Quand il met sa tâche avec le divin, Wanneer het menselijke zich samenzet met het hemelse, et il devient aussi divin. dan wordt het menselijke ook hemels. Quand Dieu venu se réunit avec l'homme, Wanneer God zich samenzet met een mens, l'homme va commencer à faire des choses gaat de mens qui est hetzelfde doen surnaturel. bovennatuurlijk is. Alléluia. C'est ça, le surnaturel. Dat is het Donc, le bovennatuurlijke. Dus surnaturel het bovennatuurlijke, dépend, het is ou naturel dépend de het surnaturel. natuurlijke het dependeert op het bovennatuurlijke. Le monde que nous sommes Het wereld waar wij nu op a zijn, été créé premièrement het is surnaturellement. gecreëerd allereerst bovennatuurlijk. Parce que ce monde était déjà dans les pensées de Dieu. Want deze wereld was al lang in het gedachte van Afin que God. l'homme fut créé Voor de mens om gecreëerd dans te les zijn, pensées des in het surnaturels, gedachte van de avait déjà bovennatuurlijke, l'homme. was er al mens. La Bible dit, De Bijbel zegt, quand tu lis dans l'Ancien Testament, als je leest in het Oude Testament, quand Dieu visitait son peuple, toen God zijn volk aan het il bezoeken venait was, comme l'homme. hij kwam als mens. Et les gens qui ont vu des anges, En de mensen die engelen les zagen, anges venaient sous forme des hommes. de engelen kwamen ook in vorm van een Quand mens. Jean montait sur le ciel, Toen hij terugging naar de la hemel, Bible dit, de Bijbel zegt, Jean voyait Johannes zag Elonia moto het na gezicht ligolo. van een mens boven. Oh, avant que l'homme soit, En voordat een mens moet zijn, azalaka déjà na surnaturel. was hij al het Voilà bovennatuurlijke. pourquoi Dieu dit, Dat is waarom God zegt, créons l'homme à notre image creëer de mens aan ons et à beeld notre en ressemblance. aan onze zelfbeeld. L'image de Dieu, Het beeld van tu God, ressembles à Dieu. het moet vergelijken met God. Ressemble à Dieu. Vergelijk met Tu God. fais ce que Dieu En peut dan zal faire. je doen wat God Ce doet. que Dieu peut faire, Dat wat God kan doen, l'homme peut aussi le dat kan faire. de mens ook doen. Comment? Sur le surnaturel Het et bovennatuurlijke dans l'homme. is in het mens. Pourquoi Jésus-Christ avait dit mon Père agit au ciel? Waarom zei Jezus Christus, mijn vader is in de hemel. Moi aussi sur la terre j'agis. En ik zal ook hier werken. Mijn Parce vader werkt. qu'il était 100% l'homme et 100% Want hij Dieu. was 100% mens en 100% God. Il était le Hij surnaturel was het bovennatuurlijke habité dans le corps humain. in het lichaam van een mens. Et voilà pourquoi Nicodème, En dat is waarom quand Nicodemus, il venait à Jésus, hij kwam bij il dit Jezus. nous savons Hij tous zei, wij weten que allemaal les miracles que Dieu est en train de dat de faire, wonderen die hij aan het
Si Dieu n'est pas Als God niet met jou is. Alléluia. Je l'ai sauté parce que faut venir le mercredi. Ik zal springen, want de woensdagen Pour nous avoir pensé. zal je meer gedachten krijgen. Et c'est important Het is belangrijk pour la vie. voor ons. Le mercredi, tu te souviens qu'il y a une nouvelle naissance à partir du verset 6. Het woensdag stopten we bij het nieuwe geboorte, bij vers 6. Nous allons commencer à partir de 5. En wij zullen beginnen van 5. Jean 3, 5, 6. Jésus répondit, en vérité, je te le dis, si un homme n'est né d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Ce qui est né de la chair est chair, et ce qui est né de l'esprit est esprit. Toi, arrête-toi. Alléluia. Amen. Ce qui est né de la chair est chair. Zij die menselijk zijn geboren, zijn menselijk. Et ce qui est né de l'esprit est esprit. En zij die geestelijk zijn geboren, zijn geestelijk. Jésus-Christ parlait de Nicodème sur la nouvelle naissance. Jezus Christus sprak tegen Nicodemus over het nieuwe geboorte. Mais la nouvelle naissance semblait difficile pour les docteurs de la loi. Maar het nieuwe geboorte was moeilijk om te begrijpen voor de dokter van het wet. Quand Jésus parlait de naître de nouveau, Toen Jezus sprak over opnieuw geboren zijn, Nicodème pense de l'impossibilité. Nicodemus dacht over de mogelijkheid. Onmogelijk. Het onmogelijkheid. Mais maître, Hij zei, meester, comment moi qui est vieux, hoe kan ik, die oud ben, je peux rentrer encore dans le ventre de ma maman weer teruggaan in het buik van mijn moeder et naître encore? en opnieuw geboren zijn? Cela est Dat impossible. is onmogelijk. Bien-aimé dans le Seigneur, Geliefde, quand tu penses dans les manières naturelles, wanneer je in het natuurlijke gaat denken, physiques, fysieke, même si Nicodème pouvait rentrer dans le ventre de sa maman, zelfs als Nicodemus terug kon gaan in het buik van elle zijn n'allait pas moeder, naître comme un saint ou pur. dan zou hij niet meer opnieuw geboren zijn nu als puur. Anakobota m'a toujours péché. Hij zou altijd geboren zijn als een On zondaar. sait que Jésus-Christ veut amener à Maar Nicodème wat de Heer aan Nicodemus à wil nous faire vertellen, comprendre dat hij hem wil laten que si tu es de begrijpen, la chair, dat als je geboren bent in Tu het es toujours vleeselijke, pécheur. zal je altijd vleeselijk David a zijn. dit David dans zei Psaume 51, in Psalm 51, ma mère m'a conçu dans l'iniquité. mijn moeder heeft mij gemaakt in het buik. Je suis né dans les péchés. Ik ben geboren in het zonde. Celui qui est né de la chair, Degene die is geboren in het En vleeselijke is ook tu resteras vleeselijk. péché. En je zal ook een zondaar Or l'homme qui blijven. est né de la Maar chair een mens die is geboren in ne het peut pas vleeselijke voir des choses kan surnaturelles. niet dingen zien die bovennatuurlijk zijn. Amen. Voilà pourquoi Dat is waarom. les problématiques de l'église. Het probleem van de kerk, Le mercredi passé, j'avais dit, woensdag zei ik, il y a beaucoup de gens qui ont les connaissances de la lettre. er zijn vele mensen die kennis hebben over het zijn. Ils lisent la Bible, Ze lezen de Bijbel, donc tu as la connaissance. ze hebben de kennis opgebracht Il est sérieux, en ze zijn serieus. il vient à Ze l'église komen naar de kerk chaque mercredi, elke woensdag, chaque lundi, elke maandag, chaque elke dimanche. zondag. Il est En ponctuel. ze zijn Et l'église punctueel. voit, En de kerk oh ziet non, het. cet Ze homme, zeggen, oh deze il est man, sérieux. hij is Oh, serieus. il connaît la Bible. Hij kent de Oh Bijbel. frère, prie un peu. Oh broer, Il, dit prie, een beetje. il donne beaucoup de versets. En hij geeft vele versen vanuit de Et Bijbel. les hommes baza frappé la En de mensen connaissance. zijn geschokt van de kennis. Mais en réalité, Maar in realiteit, cette personne deze persoon n'est pas encore née. is nog niet opnieuw geboren.
Et ce genre de personnes, En deze soort mensen, l'église qu'on soyez, deze kerk zal hem et nemen personne de en zal hem responsabilités spirituelles. verantwoordelijke geven die spiritueel zijn. Oh, en réalité, il Maar n'est in pas encore spirituel. realiteit is hij nog geen Malgré spiritueel. sa connaissance. Maakt niet uit van zijn kennis, Mais tu es toujours maar charnel. je bent nog steeds La vleeselijk. connaissance de la lettre. Het kennis van het Ne zijn, dis pas que tu es dat wil automatiquement niet zeggen dat je spirituel. automatisch spiritueel bent. Beaucoup peuvent voir la connaissance de Vele la mensen lettre. kunnen de kennis van het zijn La zien. Bible De déclare, Bijbel la declareert, lettre tue. het zijn, La lettre tue. het brief van jij. La lettre tue. Oh, het zijn dat jij bent. La lettre bomaka. Oh, het zijn kan vermoorden, mijn Mais vrienden. c'est l'esprit Maar het is het geest qui vivifie. dat leven geeft. Nous avons besoin Wij hebben nodig des hommes spirituels dat mensen die pour amener les spiritueel zijn, révélations, die pour openbaring donner les repas à die l'église. aanstelling Nous brengen. avons besoin Wij hebben des nodig gens qui ont des de ongles, mensen die het hebben, déchirer les lions. die kunnen Et scheuren faire met sortir leer le miel en die eruit te pour kunnen donner à halen l'église. honing om te geven Mais aan de ils ont kerk. besoin De kerk des is serviteurs nodig. spirituels. Dienaren die Et s'il y a des spiritueel serviteurs zijn. spirituels, Als er dienaren il y zijn aura die aussi les spiritueel fidèles zijn, spirituels. dan ook volk zijn die Parce que la spiritueel zijn. spiritualité Want de domine. spiritualiteit domineert. Alléluia. C'est étrange de voir les docteurs de la loi qui ne connaissent pas ces choses. Het is raar om te zien de dokter van het wet die dit soort dingen niet weet. Il enseignait la parole. Ze onderwijzen het woord. Le peuple venait s'asseoir. Het volk kwam Il kwam n'était pas zitten. n'importe qui. En het maakt niet uit wie. Il n'était pas n'importe Het qui. was niet zomaar iemand. Il était le chef Hij was de baas des Juifs. van de Joden. Alléluia. Amen. Né de nouveau Opnieuw geboren zijn signifie wil zeggen né d'en haut. in de hemel geboren zijn. Alléluia. Amen. Ce qui est né de la chair Zij die zijn geboren menselijk est chair. zijn menselijk. Et ce qui est né de l'esprit En zij die geestelijk zijn est geboren esprit. zijn geestelijk. Le mercredi, j'avais dit, Woensdag zei ik. ce qui est né de l'esprit en majuscule, Zij zijn geboren in geestelijk. de hoofdletter E, Het geestelijk heeft het hoofdletter G. E. Esprit Is geestelijk minuscule. met geen hoofdletter. Donc, Dieu, Dus God, celui qui naît de Dieu, die is geboren in God, sont de Dieu. zijn goden. Celui qui naît de l'esprit Zij die zijn geboren geestelijk, est esprit. is geestelijk. Le fils ou l'enfant d'un lion, De kind van de leeuw, c'est un lionceau. het is een welp. Alléluia. Amen. Pourquoi va dire que lion a un kaba? Je kan niet zeggen dat een leeuw een geit is, nee. Lion, c'est un De lionceau. leeuw is een leeuw. On va voir le caractère des Je lions. zal de karakter van een leeuw zien, Dès le petit à al lionceau. is het klein. Parce que son père Want zijn ou vader sa mère of zijn moeder, sont des lions het zijn leeuwen et des lions. en leeuwinnen. Alléluia. Amen. Ces choses, Dit soort dingen. et ça nouvelle était pour la Het is vie. niet nieuw voor ons. En réalité, ce thème de l'année In realiteit, deze thema van dit nous jaar, rappelle seulement qui nous het sommes. herinnert ons alleen wie wij zijn. Ton identité. Jouw identiteit. Et si personne En als er mensen n'a pas la connaissance de ce qui est, geen kennis hebben over wie zij il y zijn, aura des difficultés pour obtenir d'autres choses dans ce zal het monde. moeilijk zijn om andere dingen te hebben in de wereld. Als aan stabilité. Hij zal niet stabiel zijn. Alléluia. Amen. La nouvelle naissance, Het nieuwe geboorte, ce n'est absolument indispensable. het is absoluut weggegooid. Indispensable. Niet À weggegooid. cause de la capacité naturelle de l'homme. Door de capaciteit natuurlijk van de Les mens. capacités. Niet capabel. Donc, mutu aza capable de. Niet capabel. Yakopesa, ce qui est Om surnaturel. te geven dat wat bovennatuurlijk is. Alléluia. Amen. Et on te le dit dans psaume
51, In Psalmen 7 à 9, 51, 7 tot 9. et dans Romains 8, 7 En à in 9. Romeinen Tot aan 8, een psalm. 7 tot 9. Je vous avais donné les versets. Psalmen 51, 7 tot 9. David a dit, voici, je suis né dans l'iniquité. Et ma mère m'a conçu dans les péchés. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer dans la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope et je serai pur. Lave-moi et je serai plus blanc que la neige. Alléluia. Un homme avait dit Man zei, que quand David disait que je suis né dans l'iniquité, toen David zei, ik ben geboren in de zonde. et la mère de David, En de moeder van David David, était un enfant bâtard. Non, c'est pas ça. dat is niet zo. David disait ces choses parce que ce qui est né de l'homme, David zei die dingen, want wat is geboren in een mens, c'est un impur. dat is niet puur. Ce qui est né de l'homme, Zij die is geboren in c'est een un mens, péché. is een zondaar. L'homme donne que la sémence qu'il est. Een mens geeft alleen het zaad van wat hij is. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi Dat is waarom. Romains 8, 7 à 9. Romeinen 8, 7 tot 9. Car l'affection de la chair est inimitié contre Dieu. Parce qu'elle ne se soumet pas à la loi de Dieu. Et qu'elle ne le peut même pas. Alléluia. Or, ceux qui vivent selon la chair ne sauraient plaire à Dieu. Pour vous, vous ne vivez pas selon la chair, mais selon l'esprit. Donc l'esprit a minuscule. De geest zonder Nous ne sommes hoofdletter. pas des hommes charnels, Wij zijn geen mais nous vleeselijke, sommes des hommes maar wij spirituels. zijn mensen die geestelijk Si du zijn. moins l'esprit de Dieu habite en vous. Si quelqu'un n'a pas l'esprit de Christ, il ne lui appartient pas. Alléluia. Amen. Et Deze geest ontvangen wij door middel van het nieuwe geboorte. Alléluia. Amen. 1 Corinthiens 2, 1 Korintiërs 2. 14. 1 Korintiërs 2, vers 14. Autre temps qu'on a mercredi. Non, c'est un nouveau verset. Je vais tout le temps 1 Corinthiens. Hoe wij 1 Korintiërs hebben lezen. Jean. Als wij teruggaan naar Johannes, gaan wij ook weer naar Galaten. Dus de vers die we hebben gelezen, dat wat wordt gegeven, dat zijn deze versen. Mais l'homme animal ne reçoit pas les choses de l'esprit de Dieu, car elles sont une folie pour lui. Et il ne peut les connaître parce que c'est spirituellement qu'on le juge. Bien-aimé dans le Seigneur, Geliefde, l'homme animal de natuurlijke ou mens, l'homme de charnel, vleeselijke mens, à quoi qu'on s'y matait les choses kan surnaturelles. niet vasthouden aan dat wat bovennatuurlijk is. Pourquoi? Parce qu'il est charnel. Waarom? Want hij is vleeselijk. Alléluia. Amen. Et la nouvelle En naissance het nieuwe geboorte, n'est pas une réforme de la vieille nature. het is geen hervorming van het natuurlijke. Van de vieille nature. Van het oude natuurlijke. C'est une réforme. Het is geen hervorming. Alléluia. Amen. Romains 6 dit, Romeinen 6, sachant 6. que notre vieil homme a été crucifié avec lui, afin que le corps du péché fût détruit pour que nous ne soyons plus esclaves du péché. Romains
Romeinen 6:6. Alléluia. La nouvelle naissance Het nieuwe geboorte n'est pas une réforme de la vieille het nature. is geen hervorming van de oude natuurlijke. Non, la nouvelle Het naissance, nieuwe geboorte, ça veut dire que la vieille dat wil homme zeggen dat het oude persoon doit mourir. zal doodgaan. Alléluia. Amen. La vieille homme Het oude persoon doit mourir moet doodgaan. pour que la nouvelle Zodat personne de nieuwe persoon abimakati na ye. eruit mag komen. C'est comme on dit la monnaie. Quand on s'en échange, il y a monnaie. Het is hetzelfde als wanneer we een afwisseling maken van geld. Euro naar dollar. Van euro naar dollar. Dus euro Van euro naar dollar. naar dollar. On ne peut plus voir les signes d'euro na kati ya dollar. Je kan geen teken meer van de euro zien in de dollar. Conversion, c'est convertir euro naar dollar. Dus ze veranderen de euro in de dollar. Donc euro, Dus euro, soki ça comme naar dollar, wanneer het eenmaal dollar wordt, okoki jamais komona basine ya zal euro. je nooit meer de tekenen van een euro zien. Ni couleur ya euro. Niet eens een kleur van de Parce euro. que ici ekomi convertise Want na het is al dollar. veranderd in de dollar. Akomi monnaie Het is mosusu. een ander soort geld Akoza geworden. valeur ya Hij monnaie krijgt een wana. ander soort waarde. Akoza valeur ya pays Hij wana. krijgt een ander soort waarde van Soki het loi land. ya pays wana. Wanneer het wet van dat land Eza ke moto ya kati monnaie esengeli akende prison. is dat iemand die het geld brengt naar de Moto gevangenis in akodesire gaat. dollar. En degene die de dollar Loi ya slaat, pays wana. het wet van dat land Eza likolo na ye. is boven Donc ça veut hem. dire dollar. Dat wil zeggen, dollar Akomi kobénéficier. begint voordeel te krijgen na bénéfice ya mboka. van de voordeel van het Ou na land. ba intérêt ya mboka. Of van de zin van het land. C'est ça la nouvelle Dat naissance. is het nieuwe Et geboorte. ça fait que ton juif euro, We hebben geen euro. ton changer na euro. En dat we het veranderen Et in ça fait euro. qu'on dit 100 euros, Het is niet dat we euro on pakken. changer na ba En 50. dat we het veranderen in Mais non, euro naar maar dollar. de euro naar dollar. Dollar na franc congolais. Dollar naar de dollars van de franco dollars. Si, on dit on a changer monnaie. Wanneer we zeggen dat we het geld elke keer Franc moeten congolais na veranderen franc CFA. naar de franco dollars, Congolese franken, Valeur ya monnaie. dan zal je het waarde zien van Et het donc c'est geld. par rapport à Het valeur, gaat door oyo middel van monnaie het eza. waarde dat geld heeft. Et c'est ça la nouvelle En dat naissance. is het nieuwe geboorte. Quand tu es né de la chair, Als je bent geboren in het tu vleeselijke, restes la chair. zal je vleeselijk Mais quand tu blijven. es né de l'esprit, Maar als je wordt geboren in het on peut geest, qu'on bénéficie krijg je voordeel dans des choses van surnaturelles. de dingen die boven Et il y a natuurlijk pas zijn. qu'on l'a pas créé. Daarom kunnen ze zeggen, Tu es devenu je surnaturel. bent boven natuurlijk Non geworden. par rapport à la chair, Niet door middel van het mais vlees, par rapport à la nouvelle maar door naissance. middel van het nieuwe Or, la geboorte. nouvelle Maar naissance, het nieuwe geboorte, c'est un miracle het is een que wonder l'Église doit dat attendre. de kerk moet Parce que horen. si tu es né de Dat nouveau, als je opnieuw il y a les geboren bent, bénéfices de la is nouvelle het naissance. voordeel van het nieuwe Il y a les geboorte. bénéfices de l'enfant Er de is Dieu. een voordeel van de Il y a les kind van God. bénéfices. Er is een Bien-aimé voordeel dans le Seigneur. van liefde, Le miracle een wonderen, que l'Église doit entendre, dat de kerk moet ce n'est pas les weten. guérisons. Het is niet de Les herstelling. docteurs De dokter guérissent aussi les malades. geneest ook de Les zieken. féticheurs De guérissent anderen aussi les malades. genezen Mais de ce que les zieken. féticheurs ne peuvent Maar pas wat faire, zij niet kunnen doen, changer la vie d'une is het personne. leven van een C'est persoon impossible. veranderen. Les Het is féticheurs onmogelijk. ne peuvent pas changer la vie. Veranderen het leven. Les féticheurs peuvent te donner les enfants. Zij kunnen je kinderen geven. Oui, ils peuvent te donner l'argent. Ze kunnen je geld geven. Oui, ils peuvent te donner le bonheur que Ze tu kunnen je cherches. goedheid geven die je Oui, zoekt. mais il y a une chose Maar er is qui eentje est impossible. dat onmogelijk Même is. si tu les donnes des Zelfs millions, als je miljoenen même si geeft. tu les donnes tout, Zelfs als je les alles geeft. féticheurs, Zij les kunnen nooit. docteurs ne peuvent pas changer Ze l'homme. kunnen nooit een mens C'est le Dieu alleen qui est en haut, die daar qui boven est is. capable Die capabel de is changer om te le cœur de veranderen. l'homme. Het hart van Car le de cœur de mens. l'homme Want het hart van ne de peut pas mens changer chez les kan hommes. niet veranderen bij Mais de le mens. cœur de l'homme Het hart van de mens change par Dieu. Car verandert door lui-même, alleen qui est hij le créateur. is de creator. Amen.
La nouvelle naissance, Het nieuwe geboorte. c'est un miracle. Het is een wonder. Beaucoup de gens, Vele mensen, quand ils viennent recevoir Christ, wanneer ze zeggen, kom ontvangen Christus. Wauw. bah, moi, là, c'est 10 ans Ze d'église. zeggen, oh, ik ben al 10 jaar in de kerk. Et ils vont me voir devant Ze gaan me zien hiervoor. pour recevoir Christ. Om te ontvangen Christus. Si tu as peur Als jij bang bent, ou tu as honte of jij schaamte de hebt recevoir cet om homme, te ontvangen deze il a man. dit, Hij heeft si gezegd, tu as honte de als moi jij schaamt voor devant mij, la foule, voor de moi mensen, aussi j'aurai zal honte de ik toi. ook schaamte hebben voor Devant jou, mon Père. voor mijn Bien-aimé vader. dans le De Seigneur, liefde in je n'ai Christus. pas honte de Jésus. Ik schaam Je me n'ai niet pas voor God. honte de l'évangile. Ik schaam me Je niet voor de prêche l'évangile dans evangelie. mon travail. Ik preek de evangelie Je in prêche mijn l'évangile werk. dans mon- Ik dans ma preek de famille. evangelie in mijn Je familie. prêche l'évangile partout. Ik preek de Si evangelie j'ai une overal. occasion de prêcher, je Als ik prêche. de mogelijkheid krijg Je om n'ai te pas preken, honte de mon ik Jésus. schaam me niet voor mijn Parce que je Jezus. sais, Want ik il weet, m'a pris dans les hij pieds. heeft mij van Il beneden m'a gebracht. lavé. Hij heeft mij Il m'a gewassen. façonné. Hij heeft mij Et il gedaan. m'a exposé En hij heeft mij toutes les sortes. door de Et mens. tout ce qu'il a mis Door dans de mon woorden cœur. wat hij in mijn La hart heeft Bible gezet. déclare, De Bijbel c'est zegt, à l'abondance du cœur. het is in de goede Que la van bouche de parle. hart. Dat de Je mond ne parle pas spreekt. par rapport à ma Ik connaissance, spreek niet door middel van mais mijn je parle kennis. par rapport à ce qui est dans mon Ik cœur. spreek door middel van wat Je in mijn parle hart pas par is. rapport à mon savoir, Ik spreek niet door middel van wat mais ik je weet. parle par rapport à Ik ce que spreek j'ai. door middel van wat ik Il a weet. déposé une portion Hij dans mon heeft cœur. iets geplaatst in mijn hart. Il est Dieu. Amen. Alléluia. Nicodème, Nicodemus, toi le docteur de la loi, jij de dokter van het wet. tu ne connais pas ces choses. Jij kent deze dingen niet. Nicodème, Nicodemus, toi tu sais pas jij weet het niet. qu'avant de vivre les surnaturels, Dat voor te leven het tu dois bovennatuurlijke rentrer sur cette porte moet de je la eerst nouvelle naissance. teruggaan door de deur van het nieuwe La geboorte. nouvelle Nieuwe naissance, geboorte. c'est une porte Het is een des deur surnaturels. voor het bovennatuurlijke. Alléluia. Amen. Ça va? Gaat het? Ah, les surnaturels. Oh, het bovennatuurlijke. Ah, les surnaturels. Oh, het bovennatuurlijke. Ah, les surnaturels. Oh, het bovennatuurlijke. Mais en réalité, Maar in realiteit tu n'es pas encore là. ben jij nog niet Tu n'es daar. pas encore né. Je bent nog niet opnieuw On te geboren. connaît même We pas. kennen je nog Tu niet. n'as pas rentré dans Je les bent ook portes de niet terug Dieu. door het deur van de nieuwe geboorte gegaan. Yango Jésus alobi dans na ntango ya suka. Daarom zei Jezus in het eindtijd. Beaucoup diront. Vele mensen zullen zeggen. Beaucoup. Vele mensen. J'ai prêché Ik heb gepredikt ton nom. uw naam. J'ai fait les Ik miracles heb wonderen dans gedaan ton nom. door uw naam. Mais Jésus-Christ dit, Maar Jezus Christus zegt. Ik ken u niet. pourquoi? Waarom? Pourquoi? Waarom? Secret, Het geheim. tu n'es pas encore né. Je bent nog niet geboren. Sur la naissance, Het geboorte. quand ma femme avait la sainte, Toen mijn vrouw zwanger was. et na salaki de démarche auquel na mairie En ik had de wandel gemaakt om naar de gemeente pour te me gaan. présenter. Om mezelf te Et presenteren. que la sainte qui est là, En te zeggen van de zwangerschap die C'est zij pour heeft. moi. Het is voor mij. et que l'enfant qui doit naître En de kind dat moet va geboren porter mon worden. nom. Zal mijn naam Et dragen. na kati ya mairie, En in de comme ça gemeente la brief, il y a connaissance. zullen ze een Et brief maken van erkenning. Een erkenningsbrief. les jours où En de dag moi Sakobota, dat de vrouw gaat même si baren. à un hôpital, Al is ze in het ziekenhuis. quand la sina salaka avant, Omdat ik het al van et tevoren on had reçoit gedaan. l'acte de Zal ik naissance, het akte van kennis van Dan geboorte ben ik naar krijgen. Wanneer ik naar de gemeente ga. automatiquement, Automatisch. mes enfants Mijn kinderen portent le nom de Molé. zullen de naam van Molly dragen. Automatiquement, Automatisch. mes enfants Mijn kinderen vont sur route, mais c'est pas la krijgen de route. route van waar ik ben Leur geweest. père est congolais. Hun vader is Ils Congolees. sont des Hollandais. Hun zijn Mais Hollanders. d'origine Maar van congolais. origine zijn Parce ze que Congolees. leur père, Want hun il vader vient quelque part. daar Et vandaan. là où je suis En daar waar venu, ik vandaan nous kom, avons un heb langage. ik een taal. Et quand je parle En wanneer néerlandais, ik Nederlands mon spreek, néerlandais a l'accent. heeft mijn Nederlands een accent. Et ils vont me poser cette En ze question. zullen vragen. Par combien? Celui qui est né de l'esprit, Zij die zijn geboren il door portera un langage. zij zullen een taal dragen. La Bible dit, De Bijbel zegt, Pierre, Petrus, quand Jésus-Christ toen Jezus a Christus
Hij moet vastgenomen. Petrus zou liegen. Nee, ik ken hem niet. Maar hij liegt. Ook al was hij aan het liegen, zijn taal. Amen. Maar zijn taal was hem aan het verraden. Hij die is geboren in het geest. Jouw taal zal jou verraden. Amen. Oh Jésus. Amen, papa. Alléluia. La nouvelle naissance Het nieuwe geboorte a pour condition indispensable la foi. heeft een bepaalde voorwaarde, het geloof. Alléluia. Amen. Amen, papa. Opnieuw geboren Il y a zijn. la condition. Het heeft een Et voorwaarde. cette condition, En deze c'est voorwaarde, la foi. het is het geloof. La Bible dit, De Bijbel zegt, nous sommes sauvés par la grâce wij zijn gered door het au genade moyen de la foi. door middel van het geloof. Alléluia. Amen. Si tu ne crois pas tout ce que je suis en train de te dire, Als jij niet gelooft alles wat wordt tu ne vas gezegd, pas vivre aussi la bénédice, zal les jij ook niet bénéfices de cette leven parole. het voordeel en het zegening van dit woord. Bien-aimé dans le Seigneur, Geliefde, on doit croire à la we parole. moeten de Dieu. geloven in het On woord doit van God. avoir la foi We en moeten het nous. geloof hebben in ons. Galates chapitre 3, Galaten hoofdstuk 3, 24 à 29. vers 24 tot vers 29. La Bible dit, ainsi la loi a été comme un pédagogue pour nous conduire à Christ, afin que nous fussions justifiés par la foi. La foi étant venue, nous ne sommes plus sous ces pédagogues, la loi. Nous ne sommes pas sous cette loi. Wij zijn niet meer onder deze wet. Car vous êtes tous fils de Dieu par la foi en Christ. Vous tous qui avez été baptisés en Christ, vous avez revêtu Christ. Il n'y a plus ni juif, ni grec, il n'y a plus ni esclave, ni libre, il n'y a plus ni homme, ni femme. Les gens qui disent que non, les femmes ne peuvent pas prêcher l'évangile. Ils De lisent pas mensen die zeggen la dat Bible vrouwen comme niet on doit evangelie lire kunnen la parole. preken, lezen de Bijbel niet hoe wij het woord moeten lezen. Ça va, mon papa. Faut la beauté. Alléluia. Si on donne ministère à chacun qui n'est pas bassi. Als wij ministeries geven alleen aan On vrouwen passe devant pour chanter. en het koor komt naar voren om te Ils zingen, chantent de Jésus. ze zingen voor God. Ce que moi je parle. Dat wat ik spreek, Et il peut mettre ça en mélodie. zij kunnen dat zetten in melodieën. Donc, biso nyonso oyo tozwi Yesu. Dus wij allemaal die Jezus hebben Il n'y a ontvangen, plus juif, er is geen Jood ni meer, grec, niet geen Jood, ni esclave, geen slaaf, ni libre, geen vrijman, ni homme, geen man ni femme. of vrouw, Car tous, want in Christus vous êtes un en. Jésus. zijn wij één geworden. Alléluia. Alléluia. Quand Dieu regarde, Wanneer Jezus op God kijkt, il voit seulement son peuple sur la terre, son hij ziet corps. alleen zijn volk, zijn lichaam op het aarde. Alléluia. Amen. La place des femmes De plaats van een vrouw, n'est pas dans la cuisine. amen, is niet in de keuken. La place des femmes De plaats van een est vrouw aussi sur le champ. is ook aan de altaar. Amen. Amen. Tu sais pourquoi on vous envoie aux cuisines? Weet je waarom wij jullie sturen naar de keuken? Parce que vous aussi, quand on vous donne des responsabilités surnaturelles, Want als wij jullie ons verantwoordelijke geven dat natuurlijk is, vous vous minimisez vous-même. jullie doen iets, maar Au lieu de prêcher Jésus, vous commencez à prêcher les femmes. in plaats van over God te preken, preken jullie over vrouwen. Est-ce que comme moi je suis là, je prêche des hommes? Hoe ik hier ben, preek Je over prêche mannen, Jésus.
Ik spreek over Jezus. Mais vous, quand on vous donne cette Maar jullie, wanneer we responsabilité, deze verantwoordelijkheid geven, spreken jullie over de comme si vrouw. nous avons besoin Wat d'écouter jullie les nodig choses des hebben, femmes. omdat jullie nodig hebben te horen L'église dingen n'a van pas de besoin vrouw. d'écouter les femmes, De kerk wil niet Plus horen les van hommes, de vrouw, maar mais ook geen Jésus. man. Maar On va Jezus. prêcher Jésus. We zullen Le preken over matin, Jezus. le soir, la nuit, en de 24 nacht. sur 24, 24/7 on doit prêcher Jésus. spreken wij On over doit élever Jezus. ce We nom moeten zijn naam de ce nom de verheven. Jésus. De naam Jezus. Moi, quand une femme commence à prêcher les femmes, Wanneer een vrouw begint te preken over vrouwen, denk bah, ik. on peut savoir raison, parce qu'on Ik fait denk la van ja, cuisine. jullie geven hem gelijk om te zeggen ga naar de keuken. Alléluia. Amen. Je dis à ma femme, quand tu prêches, prêche Jésus. Ik vertel mijn vrouw, wanneer jullie preken, preek over Jezus. Prêche Jésus. Amen, papa. Tu sais, les secrets de l'évangile. Weten jullie het geheim van de evangelie? Quand nous parlons de Jésus, Wanneer wij spreken over Jezus, tu peux arriver un jour. we zullen arriveren Parce op que een le dag. thème de l'année, c'est le Want surnaturel. het thema van het jaar is het bovennatuurlijke. Quand tu parles de Jésus, Wanneer je spreekt over Jezus, en Jésus, in Jezus, tout est caché en is lui. alles verstopt. Tout, tout, Alles. tout. Alles. Quand tu élèves Jésus, Wanneer jij Jezus verheft, les miracles s'opèrent. komen de wonderen naar Quand beneden. tu élèves Wanneer Jésus, jij Jezus les verheft, délivrances se komen passent. ook de Quand tu genezing naar élèves beneden. Jésus, Wanneer jij Jezus les verheft, guérisons rentrent. dan geneest Quand alles. Jésus est élevé, Wanneer Jezus wordt tout verheven, genou est confléchi. alle knieën zullen Malade est buigen. confléchi. Alle ziekten zullen Les sorciers buigen. doivent Alle fléchir. heksen zullen Tout buigen. genou Alle est knieën confléchi. zullen Parce que buigen. le nom de Want de naam van surnaturel de est bovennatuurlijke élevé. is verheven. Voilà ma papa. Alléluia. Merci, merci, merci. La nouvelle naissance, Het nieuwe geboorte. la femme du caca. Ik ben er nog steeds hier. Comment dit tellement trop, Ik heb zoveel geschreven, mais la femme du caca. maar ik ben nog steeds hier. La nouvelle Het naissance nieuwe geboorte. rend les croyants Het brengt de gelovigen. membres de la famille de Gelovige Jésus. leden van de familie van Jezus. Je vais donner l'exemple. Ik geef een voorbeeld. Moi, je suis congolais, Ik ben Congolees. le fils de Papa Mbolé. De zoon van Papa Mbole Je viens du Congo komt uit Congo. et je suis venu en Hollande. Ik ben gekomen naar Nederland. J'ai nationalité Ik hollandaise. heb een nationaliteit van Nederland. Et le roi Alexandre dit, Patrick, En de koning Willem-Alexander zegt, Patrick, je vais t'adopter ik wil jou adopteren comme mon fils. als mijn zoon. Et l'adoption En de adoptie est que ça, là, nous avons droit. zal ervoor zorgen dat ik de rechten krijg van de koninkrijk. Oh, ce qui roi a bien adopté un noir comme son fils. Maar als de koning zegt dat hij een donkere C'est persoon kan grave adopteren parce que als zoon, noir a quoi qu'on se retrouver à la trône. is dat een fout. Waarom? Want ik zal ooit op de troon komen. Comprenez-nous ça? Begrijpen wij dat? Ce qui roi a bien adopté noir. Als de koning zegt dat je ooit een donker moet adopteren, Gouvernement côté les het médaillons. gehele regering zal er Parce tegen zijn. qu'ils ont risqué de perdre l'autorité à Want je Hollande. riskeert het om te Ik verliezen ben de de autoriteit nation van de Jezus. koning en een andere natie Maar op laten Christus komen. dit. Maar Christus Il n'y a zei, ni grec, er is geen il Jood, n'y a ni juif, geen il n'y a niet-Jood, ni femme, geen il y a vrouw, ni homme. geen man. Nous tous nous sommes Wij un. allemaal zijn één. Hij heeft ons genomen. Amen. Voilà les bénéfices de Dat la is nouvelle het voordeel naissance. van het nieuwe Est-ce que geboorte. votre moment encore Is non er pas? iemand die kan Je vais vivre zeggen, le surnaturel. Je vais vivre le surnaturel. Je vais rentrer dans le surnaturel. Je vais rentrer. Je vais bénéficier des choses des surnaturelles. Véritable adoption, c'est Jésus. Alléluia. Vous blaguez avec l'adoption. Jullie maken grappen met adoptie.
Vous vous blaguez avec l'œuvre que Jésus-Christ avait fait sur la croix. Jullie maken grappen met datgene wat Jezus heeft gedaan aan het kruis. L'église foule la grâce aux pieds. De kerk zet het genade op zijn voeten. L'église marche sur la grâce. De kerk loopt op de genade. Il piétine la grâce. We trappen het genade. Mais tu sais pas. Maar je weet la niet. chose que tu es en train de dingen die piétiner. je aan het vertrappen La bent. chose que tu es en train de négliger. Dingen die je aan het negeren C'est bent. très important. Het is erg belangrijk. Que qu'on les ont pensé. Belangrijker dan wat jij denkt. Et Jésus-Christ dit à En Nicodème. Jezus Christus zegt aan Nicodemus. Celui qui est né de l'esprit. Hij die is geboren in het geest. Is geestelijk. Parce que local à mon pépé. Ze zijn net als een wind. Alléluia. Oh Dieu, oh Dieu, oh Dieu. Je vais aller descendre là parce que... Alléluia. Bien souvent, le Seigneur Jésus s'est servi de la nature pour illustrer une vérité spirituelle. Jésus, il a servi aux natures. Hij heeft gediend natuurlijk. Non, als u exemple il y a Hij heeft nature. een voorbeeld genomen Pour natuurlijk. appeler sa leçon Om surnaturelle. te geven de lessen aan het natuurlijke. Aan het bovennatuurlijke. Il rappela à Nicodème Hij herinnerde aan Nicodemus que le vent souffle dat de wind mag où blazen il veut. hoe die wil. On ne peut attendre. Wij zullen le niet bruit. horen, wij zullen alleen horen het Mais geluid. nul ne sait Maar niemand weet d'où il vient, waar die vandaan komt. où il va. Of waar die Bien gaat. aimé dans le Seigneur, Geliefde. quand tu sors dehors, Wanneer je naar buiten tu gaat. vas voir les arbres bouger. Je zal al de bomen Tu zien peux dire qu'il y a bewegen. beaucoup de vent. Je zal zien dat er heel veel wind Et is. tu vas voir des choses sont en train de En bouger. je zal zien dat dingen beginnen te bewegen. Tu vois cela. Je ziet het. Mais tu es incapable. Maar Jezus is capabel om ons te vertellen Les dat vents, ils sont dans le nord. wind komt van het En noorden en het gaat naar het Au zuiden. monde à Kanabapon. Wij zien het Op de brug. op de bruggen. Bataka Dukboko. Wij zien op de bruggen dat ze een bepaalde doek zetten. Et ça, ça dit son direction, mon peuple. En het laat zien van waar de wind Quelle komt direction, mon peuple. en waar het wind naartoe gaat. Sans cette chose, Deze dingen, l'homme ne saura pas. zonder deze dingen zal de Tous mens les niet vieux, weten d'où waar de il wind va. komt en waar Et het c'est la gaat. même En dat is chose. hetzelfde. Que toi qui es né de Dat nouveau, jij die bent geboren tu es nieuw. comme un vent. Je bent net als een wind. Le démon ne peut pas De savoir. duivel kan niet Les weten. sorciers ne peuvent pas De savoir hersenen kunnen niet weten d'où tu viens, waar jij vandaan où komt tu vas. en waar jij Parce que gaat. tu es un Want vent. je bent een Les wind. vents, on ne peut pas les De contrôler. wind kan je niet La controleren. nature Het ne natuurlijke peut pas contrôler les kan vents. niet controleren. La loi Het ne wet peut pas contrôler les kan niet vents. controleren Dans het ce monde, wind. on va voir. Wij zien winden. Organes ont Wij bougé. zien orkanen Ils ont bewegen. peur des Die États-Unis. in Amerika Ils ont verpest. peur des atouts. Die alles La verpest. nature est puissante. Het natuurlijke Mais le is surnaturel est tout puissant. Maar Sur la nature est puissant. Il n'y a pas l'arme. Tu peux comprendre la nature. Il n'y a pas l'arme. Tu peux comprendre le surnaturel. Tu es un vent. Tu peux souffler à nord. Tu peux souffler à sud. Tu peux souffler à l'est. Tu peux souffler à l'est. Personne ne peut t'arrêter. Lui, les sorciers de ta famille. Parce que tu es né de nouveau. Osa mon pépé. Osa mon pépé. Osa mon pépé. Je suis dans la joie. Alléluia. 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 Amen. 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 Als je een wind wilt stilhouden, Le vent peut détruire même le fondement. een wind kan zelfs een fundament verbreken. Le vent Het wind, peut déraciner même les arbres. het kan zelfs wortelen eruit trekken. Le vent Het wind peut faire tomber les immeubles. kan zelfs gebouwen laten vallen. Ça c'est naturel. Dat is natuurlijk. Mais toi, Maar jij tu es bent surnaturel. boven Tu es natuurlijk. plus puissant Jij que bent le vent. krachtiger dan de wind. Le vent que je suis en train de Het parler, wind waar ik over c'est spreek, l'esprit que tu t'adoptes. het is het geest dat jou C'est adopteert. l'esprit que tu as Het reçu. is hetgeen dat jij hebt Le ontvangen. jour où tu
tu avais accepté cet corps de Jésus, et son esprit est collé à vous, il a dit à Ézéchiel, je vous donnerai un cœur nouveau, un esprit nouveau. Jésus-Christ de Nazareth, la dispensation que l'Église a, c'est la dispensation de l'esprit. Voilà pourquoi, quand tu pries, quand tu adores, quand tu prêches, tu dois le faire en esprit et dans la vérité. Car l'esprit brise. L'esprit brise les chaînes. L'esprit brise les chaînes. Et quand il y a des amours, l'après-midi elle est longue. On a n'importe qui t'aime. Donc tu avais rentré dans cette époque de surnaturel. Tu es un vent. Tu es un vent. Tu es un vent. Tu es un vent. Personne ne peut te contrôler. Mais les démons de ta famille, les problèmes est que tu dois naître de nouveau. Bien-aimé dans le Seigneur, toi tu t'appelles chrétien. Jij noemt jezelf christen, Maar tu ne marches pas comme des maar je chrétiens. loopt niet als een christen. C'est là où il y a les problèmes. Dat is waar het probleem Tu is. peux crier comme tu peux. Je kan schreeuwen hoe je wilt, Mais marche selon la loi. maar loop volgens de wet van de Heer. Bien-aimé dans le Seigneur, Geliefde, si tu es né de l'Esprit, als jij geboren bent in de geest, marche selon l'Esprit. loop volgens de geest. Et pour conquérir les désirs de la chair. Het zal het zin van het vleeselijke niet doen. Alléluia. Amen. Tu comprends le bénéfice de la nouvelle naissance. Wij begrijpen nu het voordeel van de nieuwe geboorte. Tu es là, tu dis, Jij bent daar, je zegt, l'évangéliste a prêché. de evangelist heeft gepreekt. Mais il a doute. Maar ik heb twijfel. Je ne sais pas quand on a beau temps. Ik weet niet wanneer ik opnieuw ben geboren. Je suis en église parce que ma famille servait Dieu. Ik ben gewoon in de kerk gekomen, want ja, mijn familie doet het ook. Mais en réalité, je suis pas. Maar in realiteit weet ik het niet. Vraag mij wanneer ik opnieuw ben geboren. De datum heb ik niet, maar het evenement heb ik wel. Het evenement, dat vergeet ik nooit meer. En als ik zeg dat ik terug moet gaan naar die evenement, zal ik een datum hebben. Alléluia. Amen. Als jij daar bent en je zegt ik weet het niet, of ik ben opnieuw geboren, maar ik zet het niet in handelingen uit. Dit soort dingen. Geliefde, laat me jullie zeggen. Deze thema van het jaar. Si tu n'es pas règlement, si tu n'as pas réglé ta vie, Als jij niet jouw leven op een rijtje hebt gezet et tu le mets en ordre, en je zet het op orde, comme il faut, hoe het moet, bien-aimé, geliefde, je vais t'assurer, ik kan jou verzekeren cette année dat dit jaar va pas terminer. zal niet eindigen. Dieu va te faire du De bien. Heer zal goed voor jou doen. Mais le problème est que tu Maar het acceptes probleem is dat je moet accepteren de naître. om te zijn. Moi, je suis sauté. Zie je hoe we hebben gesprongen? Donc, tu as un linge. Het was lekker. Mais ce qu'on a dit, il y a linga bota. Maar nu zeg ik, wie wil opnieuw geboren zijn? Tu peux te le faire. Laten we nu applaudisseren voor die persoon. Wie op dit moment wil opnieuw geboren zijn? Kom naar voren. Kom naar voren. Schaam je niet. Dat de Heer je mag zegenen. De zegen begint vanaf dit soort dingen. Vanaf de dag van vandaag. Ik zal het niet vergeten. Het is de dag van mijn verjaardag. 9 januari. Ik zal deze dag nooit meer vergeten. De dag van jouw geboorte. C'est le jour de ma Het is ook de dag naissance. van mijn biologische geboorte. Qui encore? Wie nog meer? Wie wil opnieuw geboren zijn? Als jij geboren bent, ik zal het niet vergeten. Het is onmogelijk voor mij om jouw geboorte te vergeten. Nu is het jouw tijd.
Zie je hoe we hebben geapplaudisseerd? Aïe. Amen. Vandaag is jullie dag. À partir de maintenant, Vanaf nu. le surnaturel Het est en bovennatuurlijke is begin voor jullie. Tout ce que vous faisiez avant, Alles wat jullie hier voorheen vous le deden. faisiez. Jullie zullen Vous het le doen. faisiez bien. Jullie deden Mais c'est het goed. aujourd'hui Maar vanaf où vandaag vous êtes rentré dans le zijn jullie surnaturel. teruggegaan naar het Le thème de bovennatuurlijke. cette année, De datum, de et ça thema la van dit jaar partage à bon moyen pino. is in jullie Les leven. bénéfices des Het surnaturels. voordeel van de Et vous allez partager à bon bovennatuurlijke moyen. zal in jullie leven zijn. Qui encore? Wie nog meer? Elle n'a pas sans micro. Qui Ik encore? wil de microfoon weggeven. Wie nog meer? Qui encore? Yakalelo. Kom. Bien-aimé dans le Seigneur. Liefde. Et Ik ontvang jullie met mijn gehele hart. déclaration au Bokosala. En de declaratie die jullie zullen doen vandaag. Et Bokomona ba don et Kobanda ko se Amen. manifeste. Jullie zullen gaven zien manifesteren. Mais demeurez Maar verblijf in het goddelijke. et nzambe wana En dat die God akomonisa bino makambo ezali jullie mag laten zien dat bovennatuurlijke. Nicodème il enseignait déjà. Nicodemus onderwees Mais mensen. Christ azongisaki na baba. Maar Christus bracht hem terug naar Parce de que ezalaki basis. important. Want het was belangrijk. Parce que Nicodème voyait les miracles à Want Jésus-Christ. Nicodemus zag de wonderen wat Jezus Christus Il a dit deed. personne Hij zei peut niemand faire ces kan miracles s'il ne deze vient pas de wonderen Dieu. doen als hij niet komt van God. Et bien aimé dans le Seigneur, En geliefde, je vais vous exhorter ik wil jullie vertellen et que la personne que vous avez acceptée dat de persoon die jullie hebben et cette geaccepteerd, décision, deze beslissing, toute l'assemblée, heel het gemeente Pamoniango, heeft het gezien. et Oyani le surnaturel, En jij weet dat het la bovennatuurlijke, nouvelle naissance, het nieuwe geboorte, c'est comme un vent. het is net zo'n wind. Et mon anakate. Je kan het niet zien, Mais les actes maar de de la handelingen nouvelle van naissance nieuwe de geboorte mon anaka. wordt gezien. Mon pépé, mon Het anakate. wind wordt niet Mais gezien, maar hoe de c'est takken worden bewegen. à partir ya lelo, Vanaf vandaag, makambo oyo, alles bino bondimi, wat jullie hebben geaccepteerd, église, deze hele kerk bakomona yango, heeft het gezien. pe bakoloba, En zij zullen pe bino zeggen moko moko tato. dat jullie zullen getuigen. Amen. J'appelle mon pasteur, Ik roep mijn pastor, mon père à prier mijn vader et dit à continuer. Que Dieu en nous ook bénisse. vooruit gaan. Amen. Alléluia. Est-ce qu'on peut Amen. acclamer vraiment le Seigneur? Kunnen we applaudisseren voor de Heer? Lorsque j'entends la nouvelle naissance, Toen ik hoorde het nieuwe geboorte. ngai mutu moko changer na message. Ik, niemand kan dit bericht van mij afnemen. Il y a que ces messages qui peuvent transformer la vie. Er is alleen dit bericht dat mij kan veranderen. C'est pour ça que je vous dis, même après 10 ans, vous allez dire que ces pasteurs-là nous ont amenés dans un projet. Dat is waarom over 10 jaar zullen jullie zeggen, deze pastor heeft ons ergens gebracht. Mes sœurs, Mijn zusters, mes filles, mijn dochters. ce que vous avez fait, Dat wat jullie hebben gedaan. beaucoup de pasteurs l'ont fait pendant la nuit. Vele mensen hebben dit gedaan, pastors hebben dit gedaan in de nacht. Je prêchais, si je crois bien, dimanche, je dis qu'on a amené les pasteurs pendant la nuit pour qu'il aille les baptêmes. Ik preekte afgelopen zondag over een pastor dat hij een doping kon krijgen. Parce qu'il avait honte des gens.
Waarom? Hij had al schaamte. Maar jullie, jullie hebben het schaamte verbroken. Jullie hebben gezegd, Heer, wij willen ons vasthouden aan jou. Maar ik vertel jullie, geloof niet dat door jullie zelf dat jullie het kunnen halen. Alleen de Heilige Geest zal jullie de kracht geven. Maar wij vertellen jullie dit niet zo vaak. Zuster, je kan heel de nacht bidden, maar zonder de Heilige Geest gaat het niet lukken. Amen. Je moet gaan in die dimensie, zodat jij het kan herleven. Jullie zullen een woord uitspreken. Jullie zullen zeggen, Heere Jezus. Arrête la musique, s'il vous plaît. Dis Seigneur Jésus. Zeg, Heere Jezus. Nazo ambayo etanke mokonzi nanga. Ik ontvang u als mijn God. Seigneur Jésus. Heere Jezus. Nazo ambayo etanke mokonzi nanga. Ik ontvang u als mijn koning. Pe mon pikisi nanga. Ook als mijn redder. Kolo Yesu. Heere Jezus. Ik spuw mijn hart naar u. Kambanga. Tambuisanga. Loop met mij. Batelanga. Bescherm mij. Kolo Yesu. Heer Jezus. Ozamokonzi. U bent koning. Nabo moina. In mijn leven. Sunganganza. Help mij, Heer. Natambola nayo. Dat ik met u mag lopen. Otambola nanga. Dat u met mij mag lopen. Nyos. Iedereen. Ya yote. Dat wordt niet Nabo moinanga. Mijn leven. Et disparaître. Laat het verdwijnen. In de naam van Jezus. Acclame le Seigneur. Applaudisseer voor hem. C'est une courte phrase. Het is een kort gebed. Ça change une personne qui parle la foi. Het verandert een persoon alleen door geloof. Maman. Mijn moeder. Maman Micha. Mijn moeder. Le dimanche coulé, tu m'as fait pleurer. Afgelopen zondag heeft u mij laten huilen. C'est dans la famille. Het is in het familie. Avoir le temps de méditation de la parole. Een tijd te hebben van meditatie. Avoir le temps de la prière. Een tijd van gebed. Puisque la prière nous permet d'être en contact avec Dieu. Want het gebed staat ons toe om in contact te komen met de Heer. Pouvez-vous mettre à genoux? Kunnen jullie knielen? Père éternel, je te laisse Nadège en tes mains. Ik laat uw dochter in uw handen. Le temps est arrivé, le temps sonne. De tijd is gekomen, de klok heeft gehangen. Et voilà la raison pour laquelle. En dat is waarom. Je suis venu te le laisser entre tes mains. Ben ik gekomen haar laten in uw handen. Pour que tu le fortifies. Zodat u haar mag kracht geven. Pardonne ses péchés. Vergeef haar zondes. Couvre-la par ton sang. En laat uw bloed over haar heen zijn. Que la grâce de la filiation. Dat de kracht. La grâce de l'adoption. De genade van adoptie. Soit maintenant. Met haar zijn. Favorable. Volledig met haar zijn. Oh Père. O Vader. Lève-toi dans sa vie. Sta op in haar leven. Qu'il appuie maintenant. Dat het nu mag gezet mag worden. De la condamnation. Pour ceux qui sont en Christ. Degenen die in Christus zijn. Parce qu'ils sont dans ta maison. Want zij zijn in uw huis. Ma prière est donc Père. Mijn gebed als Vader. Que sa vie soit couverte de dat haar leven volledig beschermd mag zijn met uw bloed. Par le nom de Jésus. In de naam van Jezus. Seigneur Dieu. Heere Jezus. Toi qui as créé Micha. U die deze moeder heeft gecreëerd. Oui, elle a dit Seigneur, elle-même ne peut rien. Zij heeft gezegd, ik kan het zelf niet. Elle a donné sa vie. Zij heeft haar leven gegeven. À toi. Aan u. Parce qu'elle a besoin de toi. Want zij heeft u nodig. Et ma prière est donc en mijn gebed als Vader. Pardonne ses péchés. Vergeef haar zondes. Ne te souviens même plus de ses péchés. Denk alstublieft niet aan die zondes. Car la Bible dit. Want de Bijbel zegt. Tu es mort pour ses péchés. U bent dood voor deze zondes. Tu as pris sa place. U heeft haar plek genomen. Elle s'est identifiée à toi aujourd'hui. Zij identificeert zich. Parce qu'elle a crié à cette parole. Want zij heeft geloofd in dit woord. Et voilà la raison pour laquelle. En dat is waarom. Seigneur, que toi seul. Dat alleen u. Que toi seul. Alleen u. Que
tu conduises sa vie. Dat u haar leven mag leiden. Maintenant, Nu je déclare, declareer ik, dans ta vie, Michel, in jouw leven il n'y a pas de condamnation. is er geen gevecht meer. Ni la philosophie, ni la tradition. Geen filosofie, geen traditie, geen cultuur. Tu es digne maintenant Je bent waardig nu devant son trône. voor zijn Au troon. nom de Jésus. In de naam van Jezus. Sois béni. Wees gezegend. Shamalakaila osemandala babaika. Imalakala bakaseke mamandolo seka. Aibaru gloria seka. Je sens ta puissance. Ik voel uw kracht. Oui. Avant que je libère d'abord l'onction dans sa vie. Voordat ik vrij laat ik eerst de zalving. Want dingen moeten Il veranderen. est temps, oh Het Dieu, is tijd, Heren, qu'elle change. dat zij verandert. Père, Vader, je le libère. ik laat haar vrij. Cette onction. Deze zalving, Oui, Seigneur. nu, Je vois comment ik zie ça hoe commence à het transformer. begint te transformeren haar Tu le leven. fais quitter là où elle était. U heeft haar Tu gelaten la waar mets u dans waar une ze autre vandaan is. dimension. U heeft haar gebracht in een andere Recevez cette dimensie. grâce aujourd'hui. Om te volgen Parce deze que tu as genade. crié à Dat cette u parole gelooft et in que dit tu le woord. vis maintenant. En u heeft gezien, Père, Vader. tu as dit à tous ceux qui se confient U à heeft toi, gezegd aan ieder die ils ne vertrouwt seraient op jamais u. plus dans la Zij confusion. zullen niet Ma verward zijn. prière au En Dieu, mijn gebed, que ces Vader, péchés soient dat pardonnés. deze zonde vergeven Seigneur, mag que tu worden. l'aides encore En dat u hem mag dans cette helpen. marche avec In toi, deze loop met que le u, dat Saint-Esprit de Heilige soit le Geest partenaire. met haar mag zijn. Wakala seka mama nderese. Yokoria babasa. Ande kondo se bababa. Imala seka mama ose. Shababababa. Reçois cette grâce. Ontvang deze genade. Il n'y a point de condamnation. Er is geen gevecht meer in jouw leven. Tu es comme un bébé aujourd'hui. Je bent net als een baby vandaag. Shabayose kamandolo. Que les grâces excellentes Dat de genade excellent coulent dans ta vie. in jouw leven mag zijn. Seigneur, garde son cœur plus que Vader, tout. bewaar haar hart meer dan alles. Au nom de Jésus. In de naam